43 kinderen uit IJsselstein zijn deze week op Jerakamp. Ze vertrokken op 12 juli naar Wellerlooy samen met de leiding. Wat hebben jullie al allemaal gedaan deze week? Spokentocht en Prison Break. En ook nog een quiz waar je heel lekker kan verdienen. En wat vond jij de leukste activiteit tot nu toe? Ik denk spokentocht. Ben je een paar keer geschrokken? Dat wel, van de brandblussers. Vond jij het ook eng? Ja. Wat was de leukste activiteit tot nu toe? Ik denk ook de spokentocht. Dat is toch altijd een hele happening hier. De kinderen die vragen er ook altijd naar wanneer is de spokentocht. En we proberen het altijd zo lang mogelijk te rekken om het te vertellen. Maar wij kijken er ook als leiding heel erg naar uit om de spokentocht te wandelen. Dus ja, ik denk ook wel de spokentocht. En wat hebben jullie net gedaan? Kun je dat even uitleggen? We gingen hobbyhorsen en degene die de beste dressuur had, die kon winnen. Is het goed gegaan? Bij ons niet zo goed. En bij jou? Ja, het ging heel goed, maar we hebben het niet gewonnen. En welke activiteiten staan er verder nog allemaal op de planning? Dat ga ik niet vertellen. Want alle activiteiten zijn voor de kinderen een verrassing. Wij vertellen het eigenlijk op het moment zelf. Dus ook nu hou ik het nog steeds als een verrassing. Dus helaas, ik ga het niet vertellen. Dus ze weten vooraf niet wat ze allemaal gaan doen? Nee. We houden alles zoveel mogelijk geheim, ook voor de ouders. Zodat het voor de kinderen gewoon een hele grote verrassing is. Bedenken jullie dan elk jaar nieuwe activiteiten? Ja, we zorgen ervoor dat we altijd nieuwe activiteiten, zodat de kinderen nooit hetzelfde hebben gedaan. Dus we roleren gewoon heel veel en bedenken eigenlijk altijd wel wat nieuws. En naar welke activiteit kijken jullie nog het meeste uit, de rest van de dagen? Ik denk de opsluiting van de leidingen. Opsluiting van de leiding? Dan gaan we de leiding buiten opsluiten en dan moeten we proberen zo lang mogelijk hun buiten te houden. Spannend! Ja, zeker. Kijk je ook uit naar de opsluiting? Dat weet ik niet. Ik hoop dat wij dan nog binnenkomen, want we hebben het de afgelopen jaren wel lastig gehad met de opsluiting. Dus ik ben heel benieuwd dit jaar of het weer gaat lukken. Maar ik denk het wel dat het ons gaat lukken. Dus ik heb er wel zin in. En waarom hebben jullie voor deze locatie gekozen in Wellerlooy? We hebben dit vooral gekozen omdat het een heel ruim gebouw is. We hebben heel veel plek voor de materialen en ook de slaapzalen. Maar ook door het hele grote grasveld hierachter. Dus we kunnen hier lekker veel activiteiten doen. Hier aan liggend is ook een heel mooi bos waar we ook heel veel in hebben kunnen doen. Dus daarom hebben we eigenlijk wel Wellerlooy gekozen. En wat is er zo leuk aan Jerakamp? De activiteiten, de leidingen en dat je met alle vrienden bent. En vind jij dat ook? Ja, je hebt heel veel sportieve activiteiten en dat vind ik ook heel leuk. En de leiding ook. En hoe is het om leiding te zijn op het Jerakamp? Ja, heel erg leuk. Je haalt heel veel energie uit de kinderen. Je werkt er ook wel een hele tijd naartoe, dus het is wel heel erg leuk. Zwaar, maar je krijgt er wel heel veel voor terug. Dus het is heel erg leuk om leiding te zijn. En ben je toen je zelf jong was ook mee geweest? Zeker. Wij zijn ook allemaal mee geweest. Alle leiding die hier staat is mee geweest. Het bestaat ook eigenlijk al heel lang, dus zelfs onze ouders zijn ook nog mee geweest. Dus ik denk iedereen uit IJsselstein is wel deel geweest van Jerakamp. Leukste week van de zomervakantie? Ja, voor mij wel. En ik denk voor iedereen hier wel. Nee.